House of Worship is een toegewijd huis van aanbidding waar Jezus, onze redder en verlosser, centraal staat. Het is een plek waar wij als christenen dagelijks de aanwezigheid en liefde van God opnieuw mogen ervaren. Jij bent van harte welkom om samen met onze broeders en zusters God te loven en te prijzen met heel ons hart. In House of Worship vormen wij een gemeenschap waarin we voor elkaar bidden, voor elkaar zorgen en waar Gods woord met liefde en waarheid wordt verkondigd. Hier zul je de vrede, vreugde en liefde van God ervaren en vinden mensen genezing en bevrijding door hun geloof. House of Worship is gevestigd op de Pretoriastraat 56, 2987 AK in Ridderkerk. Onze eredienst vindt plaats op zondagen van 2 tot 4 uur 's middags. Je kunt deze diensten ook online volgen via onze YouTube-kanaal House of Worship Hollanda. Bovendien is er iedere zondag een kinderdienst voor kinderen van 3 tot 12 jaar. Op de vrijdagen hebben we onze Bijbelstudie en een jeugddienst voor jongeren van 12 tot en met 16 jaar. Vanaf 8 uur tot en met 9:30 's avonds. Voor verdere informatie kun je contact met ons opnemen via telefoonnummer 06 13 1954 98. Wil je meer over ons weten, dan kun je ons volgen op Instagram en Facebook onder de naam House of Worship Hollanda. Je bent van harte welkom. Er staat een stoel speciaal voor jou klaar. Wist jij dat wij 1 dag zonder water kunnen, maar geen 1 dag zonder gebed? Hey, mijn naam is Elimar en ik vind dat gebed een belangrijk aspect is van het christelijk leven. En wij doen het niet omdat het van ons verwacht wordt, maar omdat wij God lief hebben en omdat wij Hem beter willen leren kennen. Zijn woord zegt in Matthäus hoofdstuk 7, vers 7 en 8. Jezus zei tegen zijn leerlingen: bid, want dan zul je krijgen. Zoek, want dan zul je vinden. Klop, want dan zal er voor je worden opengedaan. Dit is jouw kans. Door de week hebben we gebedsdiensten op de radio. En deze beginnen om 12 uur. Deze kan je beluisteren op Hou Radio en Radio Reino de Dios. Vandaag wil ik je bemoedigen om mee te doen met onze gebedsdiensten. Je kan voor een specifiek punt bidden, bijvoorbeeld voor ons land of voor iemand die zich in een moeilijke situatie bevindt. Je kan je gebed van 1 minuut opnemen en naar het nummer van de gebedsdienst van House of Worship sturen. En het nummer is 06 10 83 55 80. Terwijl we aan het bidden zijn, vertrouwen wij erop dat God elke nood voorziet en onze gebeden verhoort. God zegen jou. Hi, ik ben Janine Richardson van Proskuneo NL en samen met Amira, Chanté, Kirsten, Michelle, Nadia en Wilmar verzorgen wij de aanbidding en lofprijs tijdens de eredienst. In de Bijbel staat in Johannes 4 vers 23: nu is de tijd begonnen dat de echte aanbidders de Vader zullen aanbidden met een geest en vol van waarheid. Want dat is het soort aanbidders waar de Vader naar verlangt. God zoekt aanbidders dat Hem aanbidt in de geest en in de waarheid. En daarom is dat ook ons leefstijl. Tijdens een aanbiddingsmoment tonen wij ons dankbaarheid, liefde en geven we God alle eer. Wij hebben een passie voor muziek. En ons doel is om de naam van God te verhogen en de tegenwoordigheid en aanwezigheid van God in ieders hart te brengen. Wij, Proskuneo NL, wil jou bemoedigen met lofprijs en aanbiddingsliederen. Dit doen wij onder andere op ons Insta-page. Volg je ons nog niet? Dan wil ik jou nu uitnodigen om ons te gaan volgen. Toets Proskuneo NL in en word gezegend door ons posts. Mijn naam is Gabriella en namens House of Worship Hollanda wil ik je bemoedigen om ons te volgen via onze social media, om zo op de hoogte te blijven van alle informatie die wij delen.
House of Worship Hollanda is een actieve kerkgemeente die dagelijks bezig is met het verspreiden van Gods woord. Je kan ons volgen op Facebook, House of Worship Hollanda, en op Instagram, Hou Hollanda. House of Worship Hollanda is een actieve kerkgemeente en we zijn gevestigd in de kerk aan de Pretoriastraat nummer 56. Wekelijks hebben wij verschillende diensten. Op vrijdagavond hebben wij onze Bijbelstudie en de jeugddienst. En op zondag de eredienst met lofprijs en aanbidding. Volg ons op social media om op de hoogte te blijven van alle informatie die wij delen. Een hele goede middag iedereen, God zegen en welkom bij de dienst van vandaag. Zoals gewoonlijk hebben we vandaag onze eredienst dat zometeen gaat beginnen. Maar daarvoor wil ik jullie bemoedigen met een vers uit de Bijbel. En dat staat geschreven in 1 Petrus 5 vers 7. En dan lees ik even uit de basisbijbelvertaling. Gooi alles maar in de handen van God, want Hij zorgt voor je. Daarmee wil ik je bemoedigen vandaag om alles even opzij te zetten. Overal waar je je zorgen over maakt, al je zorgen, al je problemen, wat je ook dwars zit, zet het even opzij en focus je op God. Zo vind je ook toenadering tot God en zo kom je ook dichter bij God. Dus hiermee wil ik je bemoedigen en ik wil je ook vragen om de link te delen met een ander, zodat een ander ook het woord van God kan ontvangen vandaag. We gaan nu beginnen met de dienst en uiteraard zie ik jullie straks. Se babin com maleza, confia que Deus está sanado. Als je met een ziekte bent gekomen, vertrouw God dat Hij je zal genezen. Tanto que abo da adorei, Terwijl je glorifiquei, hem aanbidt en verheerlijkt en zegent. a sombra Deus te aqui nana. Want God is hier in ons midden. E que En Hij wilt. tocabo, Hij wilt je aanraken. e que nabo, Hij wilt je vullen. e que sanabo e librabo. Hij wilt je genezen en verlossen. Pero tabo me te permitir awe. Maar jij moet het vandaag toestaan. Pensei prometo turcos entregar tudo lo qual que vos trobabo. Daarom, voordat we beginnen, geef alles over wat jou in de weg kan staan. Panada nos trobabo de dona Deus bom mio ofrenda awe. Zodat niks in de weg kan staan om God de allerbeste offer te geven vandaag. Pasoi merece turcos. Want Hij is waardig van alles. E merece mio di nos alabanza e nos adoração. Hij verdient het allerbeste van onze lofprijs en aanbidding. Uma ofrenda que está limpa e pura so delante. Een pure aanbidding voor zijn troon. Você entregar a carga, né? Geef je lasten over. Se você tem que pedir perdão no momento que está a Deus. Als je om vergeving moet vragen, vraag God dan om vergeving op dit moment. Você de verdade honor para nós por para delante nos rei. Want het is een eer om voor onze koning te kunnen staan. Você laga nos entregar turcos. Daarom laten we alles overgeven.
Heilige Vader, mijn Tata, God, nós vinilang di po presença ao Senhor meu Deus. wij komen in uw tegenwoordigheid, Heer. Tata, ko coração ng Senhor meu Deus entregar na abo. Met een overgegeven hart aan u. Tata, nós sabing awe pa abo, Senhor meu Deus. Wij zijn voor u gekomen, Heer, mijn God. Nós não abim pa show awe, meu We Deus. zijn niet voor een show gekomen. Pero nós sabing, Senhor meu Deus, Tata, pas nós que encontro com abo, o mirei. Maar we zijn gekomen om een ontmoeting met u te hebben, mijn koning. Tata, nós que pa bon nome guardo alçar, Senhor meu Deus. Wij willen dat uw naam verheerlijkt wordt, mijn God. Ita pensei, Senhor meu Deus, ata nós aqui awe, Senhor meu Deus. Daarom hier zijn wij, mijn God. Tata, com coração de adoração, Senhor meu Deus. Met een hart van aanbidding. Coração que do nabo toda honor e toda glória, Senhor meu Deus. Een hart die u alle eer en glorie wilt geven. Sem reservar nada awe, oh meu Deus. Zonder niks achter te houden. Oh meu Deus, Tata, abo que da tudo qual que te stroba nos awe, oh meu Deus. Haal alles weg wat ons hindert, Heer. Di do nabo nos miho awe, Senhor meu Deus. Wat ons hindert om u de allerbeste te geven. Awe nos que do nabo nos miho, Senhor meu Deus. Vandaag willen wij ons allerbeste aan u geven. Nos miho adoração, Senhor meu Deus. Onze allerbeste aanbidding, mijn God. Nos miho alabança, Senhor meu Deus. Onze allerbeste lofprijs, mijn Nos God. miho aleluia awe, Senhor meu Deus. Onze allerbeste halleluja vandaag, Heer. Tata awe, Senhor meu Deus, Tata nos que pa bon nome guardo alçar glorificar, We Senhor meu willen Deus. vandaag dat uw naam verhoogd en verheerlijkt Tata wordt, bon mijn nome God. so, meu Deus. Uw naam alleen, mijn God. Pensei awe, Senhor meu Deus, recibe toda honor e toda glória, Senhor meu Deus. Daarom ontvang vandaag alle eer en glorie, mijn God. Tata essa que ta boca so mirei. Vader, dit is uw huis, mijn Pensei koning. awe, Senhor meu Deus, bini com presença, Senhor meu Deus. Daarom kom met uw tegenwoordigheid, mijn Tata God. bini com Espírito Santo, Senhor meu Deus. Vader, kom met uw heilige geest, mijn God. Tata bini com paz awe, Senhor meu Deus. Kom met uw vrede, Heer. Tata abo move, Senhor meu Deus. Tata em cada hoek, em cada esquina awe, Senhor meu Deus. Beweeg, o Heer, in elke hoek, elke plek. Tata com presença e loba e toca nos awe, oh meu Deus. Dat uw tegenwoordigheid zal dalen over ons en ons zal aanraken vandaag. Pensei nos ta llama com Espírito Santo awe, Senhor meu Deus. Wij roepen uw heilige geest aan, Heer. Tata bem llena nos awe, Senhor meu Deus. Kom, vul ons vandaag, Tata Heer. bem toca nos awe, Senhor meu Deus. Raak ons aan, Heer. Tata nos quer guarda tocar, Senhor meu Deus. We willen aangeraakt worden, Nos Heer. quer encontro com awe, Senhor meu We Deus. willen een ontmoeting met u, Heer. Tata pensei me te llama bo chão, Senhor meu Deus. Daarom roep ik uw zalving aan, Bo Heer. candela, Senhor meu Deus. Uw vuur, Bo Heer. Espírito Santo, Senhor meu Deus. Uw heilige Tata geest, mijn awe, God. aboba awe, riba nosso mirei. Vader, daal vandaag over ons E heen, mijn assim koning. maneira porque, Senhor meu En Deus. doe wat u wilt Nós doen, temos o Heer. Espírito Santo, bom meni awe, medi nosso mirei. Wij verwelkomen uw heilige geest. Bom meni Espírito Santo. Welkom, heilige geest. Assim lo qual ku abo so que, meu Deus. Doe wat u wilt doen, Heer. De boekje die Juan, capítulo 4, Johannes hoofdstuk 14, God zegen, goedemiddag. In Johannes hoofdstuk 14, vers 1, 2, 3. Wees niet ongerust. Vertrouw op God en vertrouw ook op mij. In het huis van mijn vader zijn veel kamers. Als dat niet zo was, zou ik het wel gezegd hebben. Ik ga er nu heen om alles voor jullie in orde te maken. Wanneer ik daarmee klaar ben, kom ik terug om jullie op te halen. Dan zullen jullie voor altijd bij mij zijn. Jullie kennen de weg naar de plaats waar ik heen ga. Maar Heere, zei Thomas, wij weten niet eens waar u heen gaat. Hoe zouden wij dan de weg weten? Ik ben de weg, de waarheid en het leven, antwoordde Jezus. Ik ben de enige weg tot de Vader. Amen. Ito é o único caminho da petata. Hij is de enige weg tot de Vader. Pero te começar pensando, don't let your heart be troubled. Maar het begint te zeggen om niet ongerust te zijn en te vertrouwen op God. Quiere em mim. Vertrouw op God. Quiere em Jesus. Vertrouw ook op mij, op Vicente Jezus. Manibo quiere em Jesus. Zeg tegen degene naast je, vertrouw op Jezus. Então se você quiere em Jesus, En wanneer je vertrouwt op Jezus, então só babo. dan zorgt Hij voor jou. Você quer ser, hè? Geloof je dat vandaag? Se você quer ser, vai ser coende, você quiere em Jesus. Als je dat gelooft, Zal je ga naar even iemand toe, ga je stoel uit. Vai, bisoende, quiere em Jesus. Zeg tegen iemand, vertrouw op Jezus.
Tumapo tempo vai se kuende, ni Shaira vai se kuende. Neem je tijd en ga naar iemand toe, Nishaira. Si. Di sini man ibo dispensami. Zeg degene naast je, verontschuldig mij. Ik moet even langs. Neem je tijd, neem je tijd. Yes, neem je tijd. Ook de mensen die boven zitten. God zegen jullie. Querem Jesus. Geloof in Jezus. Bato puende, babi suende querem Jesus. Ben je iemand tegengekomen? Heb je tegen iemand gezegd, vertrouw op Jezus? Ja, op strand gaan lopen toch. De mensen zijn naar jou toe gekomen. Is ook goed. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. Mami sabi mas. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is In the morning when I wake up, I will sing my praise unto you, my Lord. I will dance, I will shout to you, for you have been my help from now till ever. In the morning when I wake up, I will sing my praise unto you, my Lord. I will dance, I will shout to you, for you have been my help from now till ever. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Everything a double, double, oh. My blessings double, double, oh. My victory double, double, oh. My healing double, double, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. Okay. My God is good, De oh. bandera na dado, nele na bandera mami. Geef de mensen een vlag voor me. Vamos, hoe is je basta zo, no? Alabanza, Lofprijs da poderoso. is krachtig Babasha muraya ng abaw. om muren neer te halen, Patrese liberasyon. om vrijheid te Patrese brengen, sanasyon. om genezing te brengen, Patrese gozo. om vreugde te De brengen. awi mi te declarar ko de casa que lo ting gozo di En Señor. vandaag verklaar ik dat de vreugde van de Heer hier zal zijn. De vreugde van Su de gozo, Heer. dabo fortaleza. Zijn vreugde is jouw kracht. Su gozo, dabo fortaleza. Bise. Su gozo también, da mi fortaleza. Mi fortaleza, bise. Su gozo, da mi fortaleza. La mi te deu bise mi amas. Su gozo, da mi fortaleza. Su gozo, da mi fortaleza. Bise mi amas. Su gozo, da mi fortaleza. Su gozo, da mi fortaleza. My God is good, oh. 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 My God is good, oh.
I will sing my praise unto you, my Lord. I will dance, I will shout to you, for you have been my help from now till ever. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, mi Dios, tu buen Dios. Mi Dios es un buen Dios. Hey, mi Dios, tu buen Dios. Mi Dios es un buen Dios. Everything now double, double, oh. A double, double, oh. My victory double, double, oh. A double, double, oh. Provision double, double, oh. A double, double, oh. My healing double, double, oh. A double, double, oh. My victory double, double, oh. A double, double, oh. Anointing double, double, oh. A double, double, oh. Power double, double, oh. A double, double, oh. Healing double, double, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Luwe, luwe, luwe. Luwe. Luwe, yes, luwe. Luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe. Luwe, yes, luwe. Luwe. Wave your hands in the air. Luwe. Praise Him. Luwe. Wave your hands in the air. Luwe. Praise Him. Luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe. Luwe, yes, luwe. Luwe. Praise the Lord, praise the Lord. Luwe. Praise the Lord, praise the Lord. Luwe. Mighty, mighty, mighty God. Luwe. Mighty, mighty, mighty God. Luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe. Luwe, yes, luwe. Luwe. Luwe, yes, luwe. Dame tendemos un sonido de alabanza al Señor. Oh, batimos man y a la vera miramos, batimos man y a la vez, batimos man Batido man. y a la vez, Y a la vez. batimos man Batido man. y a la Y vez, a la vez. batimos man Batido man. y canta Y pe, a la vez. sí, Batimos man. batimos man, Y a la vez. batimos man, Batido man. batimos man. Y a la vez. Nerai dirai Batido man. batibo man. Y a la vez. Nerai dirai Batido man. que merece. Y a la vez. Vamos a la vez. Batido man. Que merece. Y a la vez. Vamos a adorar. Batido man. Batibo Y man. a la vez. Dale un grito fe. Batido man. Batibo Y man. a la vez. También tenemos un sonido de júbilo. Sí. Halleluja. Durende, tiende que te impide que tenga Zijn er mensen met leven hier? Let everything that has breath Laat alles wat leeft praise the Lord. God lofprijs Dame geven. miramos suave para el Señor. Laat me je zien zwaaien voor de Heer. Luwe, luwe, luwe. Luwe. Luwe, yes, luwe. Luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe. Luwe, yes, luwe. Luwe. Mighty, mighty, mighty. Luwe. Mighty Jesus, mighty. Luwe. Mighty, mighty, mighty. Luwe. Mighty Jesus, mighty. Luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe. Luwe, yes, luwe. Luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe. Luwe, yes, luwe. Luwe. Mighty, mighty, mighty. Luwe. Mighty Jesus, mighty. Luwe. Mighty, mighty, mighty. Luwe. Mighty Jesus, mighty. Luwe. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Alabe, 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 instrumento, alabe. Eso, Señor, está digno. De Heer is Para recibir toda waardig alabanza. om alle lofprijs te Que está ontvangen. bom Hij is goed y su misericordia en zijn genade está dura para siempre. is voor eeuwig. Let me say, you are good and your mercy is forever. Let me say,
Hallelujah. Let me have a couple months. Hallelujah. You are good and your mercy is forever. You say hallelujah. You are good and your mercy is forever. Jehovah. Turn my life around. He has turned my life around. He made a way. He makes a way where there is no way. Jehovah, Jehovah, turn our life, turn our life around. He has turned my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah, Jehovah, turn our life. Jehovah, turn my life around. He has turned my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah, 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 you are the Most High God. Jehovah, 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 you are the Most High God. Who has the final say? Jehovah has the final say. No matter what the world may say, Jehovah has the final say. Gloria a Hallelujah. Gloria a Dios. Glorie zij tot God. Jehovah has the final say. Jehovah heeft het laatste gezegd. Maakt niks uit wie of wat mensen zeggen. Jehovah has altijd de final say. Maakt niks uit wat de artsen zeggen. Maakt niks uit wat de wereld zegt. Maakt niks uit wat je buurman of buurvrouw of je man of je zoon zegt. Christus, dat is die laatste palabra in Bobida. Christus Jezus heeft het laatste woord over jouw leven. Então se Cristo bisa sim, En als Christus ja zegt, não bisa no. kan niemand nee zeggen. Então se Cristo bisa no, En als Christus nee zegt, não bisa sim. kan niemand ja zeggen. You can think of this, when Jesus say yeah, nobody can say no. Jesus say yes, nobody can say no. Assim de mesmo. Zo is dat. E se ela bisa seu favor tarima bobida, En als hij heeft gezegd dat zijn gunst over jouw leven não rust, pouquinho. dan kan niemand dat afnemen. In Proverbio, Spreuken hoofdstuk 3, vers 4. Spreuken hoofdstuk 3, vers 4. Staat geschreven, ik zeg het uit mijn hoofd,
Maar je moet het thuis, als je thuis bent of je tijd hebt, schrijf het op en dan lees je. En favor di Dios, taribabo, of Dios, in favor di je, of in favor de bista di Dios plus de bista di ende. Dus je hebt gunst in Gods ogen, maar ook voor mensen. Assim nata conosco gente nang altamente favoreci. Zo is het dat wij mensen die gefavored zijn. Gefavored is ook goed. Ze begrijpen wat je bedoelt. We zijn gefavored door God. Dat betekent, kijk naar je buurman of buurvrouw, zeg tegen hem, word niet jaloers als je mij vooruit ziet gaan, als je mij ziet voorspoeden, word niet jaloers. The favor of God is upon me. Amen. No ben je jaloers, kom op in aan bij die land. Word niet jaloers wanneer je mij vooruit ziet gaan. Waarom land, ben je? Het heb je koi? Wat doet er? E ora ei boso ta bom mira cerca tanto Dios como cerca gente. Lobo ta bom mira cerca Dios. Je zal goed gezien zijn door God, Kuta do nabo turlo qual wat mister. die jou alles geeft wat jij nodig hebt. Pero tambe se que doe trabalho fa fel lugo botinge. Maar ook bij die lastige baas die jij hebt. Ei, se que bisinha kuta molestiabe. Bij de buurman of buurvrouw die jou lastig Lobo ta valt. bom mira cerca tu rende. Je zal goed gezien zijn bij een Por ieder, motivo que mang di Senhor taribabo. omdat de hand van God over jouw leven rust. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. The favor of God is upon me. Let me say on to. The favor of God. Let the devil know. Let the devil know. The favor of God is upon me. Let the devil know that I am a winner. Okay. Kita tinggal ni bisa bukan depende bandi bo. Ik wil graag zeggen, zing het voor degene naast je. But you're saying the favor of God is upon me. Let the devil know. So if you look at the person beside you, you're saying that she is the devil. So we don't want to do that. So we'll sing the favor of God is upon me. Let your neighbor know that you are a winner. The favor of God is upon me. Let your neighbor know that you are. Okay, you are a winner. That you are a winner. So you should look at the person beside you and sing it for her or for him or him. So, but you can tap in the bandibo. Go. Je moet het zingen voor degene naast Sí, je. va que den su voz. No tiene vergüenza. Maar zo met favor die Dios te riba bom Want de ayuda. gunst van God is over jou. Je kan het niet bendición de Dios te helpen. riba bom. De zegen van God is over Bono jou. ayuda. Je kan het niet Die helpen. mensen een Afrikaner waarbij leggen ook je bom. Ik heb een Afrikaan nodig die dit goed kan Zie, dansen. niet Afrikaner kinderen, met Afrikaner ook. Ik heb Afrikanen niet nodig, maar die zijn er Babi niet. say, We gaan the het zeggen. favor of God. The favor of God is upon me. Let the devil know. The favor of God is upon me. Let the devil know. The favor of God is upon me. Let the devil know. The Spirit of God is all over me. Let the devil know that I am. The Spirit of God is all over me. Yeah. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. I am a winner, yes. Let the devil know. I am a winner. I am a winner. I am a winner, yes. Let the devil know that I am a winner. I am a winner. Let the devil know. Oh, we conquer. We conquer. We conquer principalities in the name of Jesus. Oh, we conquer. We conquer. We conquer. Oh, we conquer. We conquer.
We conquer Principalities in the name of Jesus. Oh, we conquer. Satan, We conquer. demons, We conquer. principalities in the name of Jesus. Halle, halle, hallelujah. Hallelujah. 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 Halle, halle, halle. Halle, halle, halle. Halle, halle, hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hey, halle, halle, halle. Halle, halle, hallelujah. Hey, halle, halle, halle. Halle, halle, hallelujah. See me say. Halle, halle, halle. Canta mucho la. Hey. Halle, halle, halle. Halle, halle, halle. Joga mais, joga mais. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Now get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Jump, jump, wait for Jesus. Jump, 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 jump and wait for Jesus. jump, jump, Let me meet Abukula jump, jump, and wait for Jesus. jump, jump, Come on, jump, jump and wait for Jesus. jump, jump, Come on, jump, jump, and wait for Jesus. jump, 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 jump and wait for Jesus. jump, jump, jump. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. The favor of God is upon me. Let the devil know that the favor of God is upon me. The Spirit of God is all over me. Let the devil know the Spirit of God is all over me. Oh, we conquer, we conquer, we conquer principalities. Oh, we conquer, we conquer, we conquer. Oh, we conquer, we conquer, we conquer principalities. Oh, we conquer, we conquer, we conquer. Escucha, escucha. Ahora no está pisando, we conquer Satan. No está pisando, no está derrotar, no está vencer. Wanneer we zeggen dat we de duivel hebben overwonnen, zeggen we dat we overwonnen hebben. Anto ora bocante koi, bocante koi la. En wanneer je dat zingt, dan kan je dat niet saai Anto zingen. bocante koi, bocante sin trape. Wanneer je het zingt, kan je het ook niet doen zonder hem te Apatie. vertrappen of hem in elkaar te Botik slaan. was een movation Je kuno hoor moet ik het er ook bij bewegen die erbij Ami hoort. mira ni wende bringa sinegi. Ik heb nog nooit iemand zo zien vechten. Oh ja. Quizás bocara tas pante en de politie. Misschien je gezicht dat zorgt ervoor dat mensen wegrennen, maar Imbia bocara dat genoeg pas pante. soms is je gezicht niet voldoende. Imbia bo de goed trape. Soms moet je het vertrappen. Orum kakalaka sali de bokas. Wanneer een kakkelak de hoek uit je huis komt, No corre me parre ba stoel. dan ga je niet gelijk op de stoel staan. Trape. Vertrap het. Eta machiki kubo. Het is kleiner dan jij. Satanás. De duivel, Nos Dios está más grande que él. ons God is groter dan hem. Ante Dios que nos está sirvi. En de God die wij dienen, El abisa eta biba denos. hij heeft gezegd dat hij in ons woont. Ese que men diabel. Dat betekent Trapa, nos Satan, trape. we vertrappen hem. Oh, we conquer. We conquer. We conquer. Ok, escucha. Luister, Boa situação, mas não sabe o que está. Boa sabe boa situação ik da. weet niet wat je situatie is, jij weet dat zelf wel goed. Pero nos tour
timbiata passa din luce na ikos ng vervelo. Maar wij gaan allemaal soms door vervelende dingen. We me que bisabo, Vandaag wil ik je vertellen, trapa e situação. vertrap die Kone situatie. bau di bopiana. Zet het onder je voet. Ding in nome de Jesus. In de naam van Jezus. Alabanza ta poderoso. Lofprijs is krachtig Pa abrir porta de prisão. om de deuren van de gevangenis open te Pa doen. quebrar cadena na de maldade. Om kettingen van slechtheid te breken. Ora nós ta canta, Wanneer we zingen, nota diz nós ta canta, nós ta proclama, que nós ta querer que ta soso de mundo espiritual. we zingen niet gewoon, we verklaren wat er gebeurt in de geestelijke wereld. Que me nota canta, nós ta canta. Dus we zingen niet maar gewoon Ta wat. oração nós ta assim. We zijn aan het bidden. Nós ta tem batalha agora. We zijn in een strijd op dit Bota clapa moment. para brincar. Ben je klaar om te vechten? Tu rede ta clapa brincar Is aqui iedereen dentro. klaar om hier te vechten? Nami tem exército poderoso de Deus, bisa glória a Deus. Laat me de krachtige leger van God horen. Halleluja. Glorie zij tot God. Oh, we conquer, Satan, we conquer, demons, we conquer principalities. in the name of Jesus. Wat zeg je dat principado dan? Weet je wat Principalities. De Bijbel, de Bisa, we hebben een strijd, maar onze strijd is niet tegen vlees en bloed, maar tegen de geesten in de hemelse gewesten. E poder na escuridade de laria. de duistere wereld in de lucht. Nós tamira, nós casa, Wij zien onze man of Of vrouw, ons you. of onze kinderen, of nós tamira urumang. of een broer of zuster Dat is estranho, die een beetje raar doet. nós não compreender. We begrijpen het niet. Pero ta poder na escuridade que ta manifestar dentro man subida. Maar het is de kracht van de duisternis die in de leven van die persoon Pensei, regeert. segundo nós ta adorar, alabar, Terwijl we aanbidden en nós ta baixa lofprijzen, poder na gebouw in nome de halen we die Jesus. krachten neer in de naam van Jezus. Bopo alça bo bos começar a mara tur poder, Kan je je tempo stem casa, tempo verheffen en família, beginnen prima al bo die yuna krachten van de subida, duisternis bo casa. neer te halen van je familie, je kinderen, je Alza man me of bos, vrouw. alza me bos, Hef alza je me bos. stem, hef je stem. Alça bo bos, mara Hef tur je poder. stem. Haal Mara al die poder de krachten neer. escuridade. Al die krachten van de Tur duisternis. demônio que ta tenebo mesmara. Elke Satan die jouzelf gebonden houdt. Demônio nan que ta marabo de círculo vicioso. Demonen die jou vastgebonden houden in een visuele cirkel. Aya ding aya fo bo sali. Jaar in jaar uit kom je er maar We niet nós ta uit. baixa na gebouw. Vandaag halen we het neer Ons in de te naam van destrueren. Jezus. We vernietigen Oh, we ze. conquer, Satan, we conquer, demons, we conquer. principalities in the name of Jesus. Oh, we conquer, Satan, we conquer, demons, we conquer. principalities in the name Isso of mesmo. Jesus. Oh, we conquer, Satan, we conquer, demons, we conquer. principalities in the Let me name get that of what we say. Jesus. Oh, we conquer. Satan, Halle, halle, hallelujah. hallelujah, Halle, halle, hallelujah. hallelujah, Halle, halle, hallelujah. hallelujah, Halle, halle, hallelujah. hallelujah. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Wait for your victory. Wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, halle. Halle, halle, halle. Halle, halle, halle. Halle, halle, hallelujah. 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 Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Get something and wait for Jesus. Get something and wait. Jump, jump, wait for Jesus. Jump, jump. Come on. Jump, jump, wait for Jesus. Jump, jump. Jump, jump. Jesus. Jump, jump. Jump, jump. Wait for Jesus. Jump, jump. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. The favor of God is. Let the devil go. The favor of God Is upon me. on me. Let the devil know that I The Spirit of God. The Spirit of God is all over me. is all over me.
Let the devil know that I am a winner. Halleluja. Doe la Cristo Jesús por mi alabanza. Geef Jezus Christus je allerbeste lofprijs. Yeah. Dus dan we toen ons moet je dan binnen laat al onze kinderen naar voren komen. We gaan onze kinderen zegenen. Ja, dus laten alle kinderen die naar de kinderkerk gaan. We hebben kinderen van klas 1, kinderen tussen 3, 4, 5 jaar, kinderen van klas 2, 6, 7, 8 en klas 3 is 9 tot en met 12. Gezegende kinderen hebben we hier, amen. Kom maar naar voren, kinderen. We wachten heel even op de kinderen die allemaal van de trap komen. Kunnen jullie onze kinderen een applaus geven? Mooie kinderen, amen. Kom maar hier staan, kinderen. Ik wil de kinderkerkleiders ook vragen om naar voren te komen. Hallo Kirsten. Amen. Ja, zijn ouders en natuurlijk ook andere mensen. Jullie mogen jullie handen strekken naar onze gezegende kinderen. Ik wil ook de ouders vragen die baby's hebben om ook op te staan. Want we willen ook voor jullie kinderen bidden. Amen. Zij zijn ook natuurlijk kinderen van God. Dus alle ouders die een kind hebben, ga ook even opstaan. En de ouders, andere mensen kunnen even hun handen strekken. Ja. Mama mag ook blijven staan hoor. Ja. Yes, handen strekken en we gaan bidden voor onze kinderen. Vader God, wij zegenen onze kinderen. Vader, wij danken u voor elk van hun. Jongen, meisje, jong of oud. Heer, wij danken u dat zij vandaag in uw huis mogen zijn. En dat ze hebben gekozen om u te dienen, Vader. En daarom verklaren we een speciale zegen over hun leven. Dat ze grote mannen en vrouwen zullen worden in u, Vader God. Vader, ik dank u voor een gezegende kinderdienst vandaag. Ik zegen ook de kinderkerkleiders dat u ze zal begeleiden en de Heilige Geest hen zal leiden op dit moment. En Vader, dank u nogmaals voor het plan dat u voor ieder van deze kinderen hebt. In de naam van Jezus Christus. En we zeggen allemaal, amen. Amen. God zegen kinderen. Jullie mogen met jullie leiders naar achteren gaan. Kinderkerkleiders, even goed kijken of iedereen mee is gegaan. Halleluja. We wachten heel even tot onze kinderen allemaal naar achteren gaan. Kinderen zijn de volgende generatie, dus daarom is het belangrijk dat we hen zegenen en voor hen bidden. En dat ze ook het woord van God meekrijgen. Amen. En dan wil ik het woord geven aan Shaira. God zegen, broeders en zusters. We gaan dingen iets anders doen vandaag. We gaan eigenlijk nu de aankondigingen doen. Dus ik wil jullie vragen voor degenen die nog de tiende en de offers niet hebben gebracht. Jullie kunnen dat nu doen, want we gaan nu bidden voor de tiende en de offers. En verder wil ik jullie ook nog bemoedigen om te blijven geven voor de ruimte, voor de kinderkerk die wij aan het bouwen zijn. En ook onze berging die wij aan het bouwen zijn. Dus ik wil jullie vragen om ook daarmee rekening te houden om een extra offer te geven voor die twee dingen. Dus als jullie de offers nu willen brengen, dan ga ik nu meteen voor ze bidden.
Tata Santo, me te binlandi por presencia, oh mi Dios. Tata, me te agradecido por un día más, oh mi Dios. Danke que siempre abota suaro para nós e nunca nos in falta de nada, oh Tata. Oh Tata, me te trece a me inta ofrenda e diezmo na aqui demo presencia, oh mi Dios. Me te entregar na demo bang, oh Tata. Ko abalo multiplicar na, oh mi Dios. Ko abalo suaro ko na lo llega caminhar de guiega ko nos lo hal dul na ko na, oh mi Dios. Ko nos lo suaro pa igreja posigi cresce que saki na, oh mi Dios. Me te pedi, oh mi Dios, para bendição na cada que te dona com coração contente, coração de gratitude, oh Tata. Ko abo sigi suaro pa nang e suaro ko nunca na tem falta de nada en de vida, oh mi Dios. Tata, me te agradecido por bendição na ko bota bij trece de nome de Christus Jesus. Amen. Zijn er mensen die ons vandaag voor het eerst bezoeken? Ik ben heel erg benieuwd, want we hebben echt een leuk feest gehad net tijdens de worship. Zijn er mensen die vandaag... Oh, ik zie daar 2 handen. Jullie mogen opstaan. Zijn er nog andere mensen? Ik zie daarboven nog iemand. Hier ook nog 2 mensen. Ja, welkom in House of Worship Hollanda. We zijn een gezellig huis van God. Wij aanbidden God in het criollo. Dus ik hoop dat jullie vandaag gaan genieten van de dienst. En hopelijk zien wij jullie nog vaker in ons midden. Dus welkom. En zijn er mensen die vandaag toevallig jarig zijn of volgende week jarig zullen zijn of de afgelopen week jarig zijn geweest? Jullie mogen de handen opsteken. Ja, je mag naar voren komen. We gaan speciaal voor jou bidden. Zijn er nog andere mensen? Ja, ik zie daar nog eentje. Ja, kom naar voren. Zo, het zijn er wel vele. Zijn er nog andere mensen? We hebben Chris, Judiel, Tante Sally en Shumaili. Ja, zijn het allemaal? Ik heb nog eentje. Super mooi gekleed trouwens. Kutsheni en Nettie. Nou, ik wil Graniluska vragen of zij voor hun kan bidden. Heer mijn God, ik breng mijn broeders en zusters voor uw troon van genade, Vader God. En ik dank u voor hun levens, Vader Heer. Ik dank u, Vader God, Heer, voor de pad die zij hebben bewandeld tot de dag van vandaag, Vader God, Heer. En ik dank u, Vader God, Heer, dat u hen heeft gezegend met nog een jaar, Vader. Nog een jaar van vreugde, nog een jaar van gezondheid, nog een jaar van overwinning. Vader God, ik dank u dat u de deuren opent die geopend moeten worden en de deuren sluit die gesloten moeten worden. Dat u hen de wijsheid en inzicht en kennis blijft geven, Vader God, Heer, in overvloed, Heer. Zodat ze kunnen leven volgens het doel wat u voor hun leven heeft, Vader God, Heer. Dat ze hun volwassen geestelijkheid kunnen bereiken, Vader God, Heer. Ik dank u, Vader God, Heer, dat ze van zegen naar zegen zullen blijven gaan, Heer. Zullen blijven zingen van uw glorie en uw goedheid en uw trouw, Vader God, Heer. Omdat ze uw handen in hun leven zien bewegen in Jezus' naam. Amen. Ik wens jullie allemaal een fijne verjaardag. Geniet van jullie speciale dag. En volgende week een stukje taart meenemen. Na de dienst van vandaag hebben wij een doopdienst. Ik wil jullie allemaal bemoedigen om daar aanwezig te zijn voor de broeders en zusters die zich vandaag gaan laten dopen. Laten we hun samen steunen als kerk en aanwezig kunnen zijn bij dit speciaal moment. Want het is eigenlijk een heel speciaal moment wanneer iemand wordt gedoopt. Dus laten we met z'n allen daarheen gaan en deze mensen steunen. Verder hebben wij vandaag ook na de doopdienst onze sport- en speldag. Ik zie dat een paar mensen al heel sportief zijn gekleed. Klaar zijn om te strijden. Dus ik wil jullie ook vragen om na de doopdienst dus, hier te blijven. Zodat wij een leuk moment kunnen hebben met elkaar als kerk. Voor degenen die spelletjes en zo hebben meegenomen. Heel goed. Dus blijf na de dienst achter hier in de kantine. Dan kunnen we met elkaar verzamelen. En dan kunnen wij een verdeling maken en kijken hoe we het allemaal gaan regelen. Verder hebben wij deze week geen gebedsdienst op maandag. Dus normaaliter hebben we op de maandagavond om 8 uur een Zoom-meeting. Dan hebben wij met de hele kerk een gebedsmoment. Maar die gaat deze week niet door. En ook onze gebedsmoment op dinsdagochtend gaat niet door. En ook de Bijbelstudie op de vrijdag en de gebedsdienst op de zaterdag gaat niet door. Dus al de diensten die wij normaal door de week hebben en de diensten op vrijdag en zaterdag, die gaan deze week niet door. Dat waren alle aankondigingen voor deze week. Ik wens jullie nog een gezegende dienst.
Nadia heeft ook een aankondiging en daarna Amira. Yes. Amen. Zoals jullie weten, broeders en zusters, hebben we ook in juni onze feesten. Ik ben super enthousiast wat de kinderen allemaal gaan doen. En ik wil jullie vragen om ook voor degenen die nog geen kans hebben gehad om hiervoor te geven. Want we zullen dit ook echt gebruiken voor het feest. Want we hebben elke zondag, dat zijn 5 weken dat we feest hebben in juni. En elke zondag zullen de kinderen een leuk feest hebben met elkaar. En we willen het super speciaal maken met beloningen, met lekker eten en verschillende springkussens en andere activiteiten. En daarom willen we jullie ook vragen om hiervoor te geven. Ik wil ook de mensen danken die ook beloningen en cadeautjes hebben gebracht. Wij hebben daar niet voor gevraagd, maar God zegen jullie rijkelijk. Dat helpt allemaal om het natuurlijk een geweldige maand van te maken. Dus jullie kunnen dat nog doen als jullie daar nog geen kans voor hebben gehad. Amira. Amen. Dank je, Nadia. E a me que recordamos na tamberiba nos cozinha. Ik wil jullie herinneren aan onze keuken, How kitchen. de How Kitchen. Tursi mang nos tinkos nan dushi prepara para nos rumanan. Elke week hebben we lekkere dingen voorbereid voor onze broeders en zusters. Paso nos tene cuenta tambe per rumanan kuta ku reis largo by Kasbek. Want we houden ook rekening met de broeders en zusters die ver moeten reizen om weer thuis te komen. Pero sa kita met un forma pa boduna ne casa, amen. Maar dit is ook een manier om te geven aan het huis. Anto awe tambe nos tinkos nan dushi den cozinha. Vandaag hebben we ook lekkere dingen in de keuken. Nos ting nasi kip. Nos ting torta. Nos ting funchi fries. E nos ting cosi bebe. E tambe nos ting banana bread tambe. Dus, hopi dushi. Heerlijk. Guarda duna passa na e cozinha. Vergeet niet te geven aan de keuken. Nos cozinha nota grande. Onze keuken is niet groot. E iglesia tá virando grande, En hopi de grande. gemeente is groot aan het worden, heel groot. Isso significa que rei tambe também vira hopi largo. Dat betekent dat de rij ook lang kan worden. Pero nós haciendo nos best para nos por servir tu com amor de Deus. Maar we doen ons best om een ieder met de liefde van God te dienen. Dus tenha paciência, ora bota para de rei. Dus heb geduld wanneer je in de rij staat. Anto ora bota para que da bendicionar romano que te in cozinha também. En wanneer je er staat, blijf de broers en zusters in de keuken zegenen. Yes, nós temos Neluska, a pessoa não sabe quem é Neluska tá? Neluska vai pastorate dilante. Applauso para Neluska. Een applaus voor Neluska voor degenen die niet weten wie zij is. Neluska tá encarregada com keuken. Zij is verantwoordelijk voor de keuken. Anto, si abo também que duna ne cas, En com algo de comer. als je ook wilt geven aan het huis in de vorm van eten, Por passo, sei que é muito mooi aqui. dan mag je langs bij deze Anto, dame. bise e Neluska ave me que cozinha bami. En dan mag je tegen Neluska zeggen, ik wil bami meenemen of Que cornflakes. cozinha arroz para vender den cozinha. Of een rijst om te verkopen in de keuken. Ora bos na mire, bos ambo passa cerca de. Wanneer jullie haar zien, kunnen jullie bij haar langs gaan. Anto bise também para que dia bos nanta, bos nanke cozinha. En vertel erbij voor welke dag dat is. Bom, anto dia forma que me que Neluska encorajar a igreja também. En op deze manier wil ik Neluska ook de gemeente laten bemoedigen. God zegen broeders en zusters. Ik wil jullie allemaal bemoedigen. Als jullie iets willen brengen. Om dit te brengen voor de keuken. Energie. Dit is de fonds voor energiekosten. En wanneer jullie brengen, zal God jullie zelf zegenen. Hij zal jullie huis, jullie familie en alles wat jullie doen zegenen. Jullie zullen voorspoeden. Amen. Recorda também, se você não ainda, Denk ook hier aan als je nog niet ontvangen hebt. se maak de vakantie ainda, Deze week is het nog vakantie. dus bopobel, da Elisa, bestel com douche, Je kan iets lekkers bestellen bij de Elisa. Blessed Taste, Chella's Kitchen, Suzy Juliette. Voor alle die naar de vakantie no. Deze dagen is vakantie, dus verwen jezelf. Pa moederdag, compra um pakketje. Koop een pakketje voor Usher na moederdag. bastante paar mas, party peren dan kuno aya. De ushers ook, deel uit voor de mensen die nog niet ontvangen hebben. Dingen folder aqui din tour e romana, no tour, paar.
In de folder staan een aantal broers en zusters die een eigen zaak hebben. Good a part of the house of worship. Die deel zijn van House of Worship. Dus tumele yabosa, orobot in fiesta, of orobot kesipia. Dus neem het zodat wanneer je een feest hebt of je voeten wilt laten doen. Orobot kesikara. Je gezicht wilt laten behandelen. Minsa, wat wij zeggen, Celine, wat is milagre? Kan je een wonder verrichten? Zo moet ik zeggen, was ik hoor, pero in todo Dan caso. kom ik zeker bij jou. In Minsa, ieder je geval, podrecha, je na buraco que kost tour, pero. ik weet niet of je gaten kan vullen. Oh, dat ook? Tiene dat si lep, un mas duki. Sommige mensen maken de lip wat dikker. Si. Celine, dat zit er ook in. Zij doet al die dingen. Ja, want als je mama meer geen pia zien, hier maar Adli zo, maar za. Als ik je volgende week zo zie In todo komen. caso, In sostenendo ieder su geval, hermano. ondersteun onze broeders en zusters. El mensaje es serio. De boodschap is serieus. Sostenendo su hermano. Ondersteun onze broeders en zusters. Bom? Goed. De cas. Het huis. De cas é humana, digo sostener humana de cas. De broeders en zusters van het huis moeten de broeders en zusters van het huis ondersteunen. Senhor, dank je por tua palavra. Heer, dank u voor uw woord. Tua palavra está sana, Uw woord geneest. está liberta, Het zet vrij. está quebra, Het breekt. arranca, saca, cura is cultura, Haalt wortels en al eruit. está imparta, Het heeft impact. está duna esperança, Het brengt hoop. está sim a nos compa nos cana. Het leert ons hoe te wandelen. Pensei nos te agradecido por tua palavra, Senhor. En daarom danken wij u voor uw woord, Heer. Dice Senhor Jesus, Zeg, Heere God, awe, vandaag lo me esconde tua palavra de mi coração. zou ik uw woord schuilen in mijn hart. Lo me cana segundo tua palavra, Ik zal wandelen volgens uw woord, para mim não peca contra vos. zodat ik niet zal zondigen tegen u. Amen. Amen. Mandem o boek de Éxodo, capítulo 33. We gaan in Exodus hoofdstuk 33. Vamos lezen voor die versículo 8 te escuchesum. We lezen van vers 8 tot en met 11. E aqui nanta Moisés papiando. Hier praat Mozes. Aqui nanta Moisés está contando e papiando com Deus. Mozes spreekt en praat met God. Exodus 33. Exodus 3, vers 8, 9, 10 en 11. Exodus hoofdstuk 33. Ons lezen. Exodus 33 vers 8 tot en met 11 zegt: Wanneer Mozes naar de tent van de samenkomst ging en door het kamp liep, gingen alle Israëlieten voor hun tent staan en keken hem na tot hij in de tent verdween. Zodra Mozes binnen was, kwam de wolk naar beneden en bleef voor de ingang staan. Dan sprak de Heere met Mozes. Als het volk de wolk bij de ingang van de tent zag staan, knielde iedereen neer, ieder bij zijn eigen tent. In de tent sprak de Heere heel vertrouwelijk met Mozes, zoals vrienden dat doen. Na het gesprek keerde Mozes altijd terug naar het kamp, maar de jonge man die hem assisteerde, Joshua, de zoon van Nun, bleef in de tent achter. Después le papiamento. Ora Moisés estava daarbij inang, toen hij estava talando para na entrada de nang mistent, e segui Moisés com nang vista te ora e drenta e tent. Assim Moisés drenta e tent, e pila de Núbia estava da barra bini, que da para na entrada de tent, mientras Senhor estava da papia com Moisés. Ora Israelita nang mira com e pila de Núbia, a que da para na entrada de tent, não estava da hinca rodia na entrada de nang mistent. Senhor estava da papia com Moisés cara a cara, maneira qual que gente estava papia com seu amigo. Depois Moisés estava daarbij e campamento back, e seu servidor e jovem Josué, Judi Nun, sim, não estava da sali for die tent. Moisés está pedi para e por mira gran esplendor de Senhor. Este papia ava je tópico a la cerca.
We gaan het Bing mas hebben cerca. over kom dichterbij. Bing mas cerca. Bisende bandibo bing mas cerca. Zeg tegen degene naast je, kom dichterbij. No queda leu. Blijf niet ver. Bing cerca. Kom dichterbij. Dios quer para nós bing cerca. God wil dat wij dichter naderen. Bota lezen dingen pida com nossa lezen aqui com Moisés estava tendo afspraak com Deus als het ware. Je leest in het stukje dat Mozes een afspraak met de Here had. Estava tendo tent de reunião. Daar was een tent waar ze samenkwamen. Tent que não estava bij topa com a presença de Deus. Een tent waar ze de tegenwoordigheid van God tegemoet gingen. Pero não tá turgente estava te drenta de tent. Maar niet iedereen ging de tent in. Moisés só. Alleen Mozes. Com lobo a experienciar e coisa. Hoe zou je dat ervaren hebben? Aqui não de tent. Dit is de tent. Anto ifo eture kasnang, nos toerta biba de kasnang ifo. En daarbuiten, wij wonen allemaal in die huizen hier buiten. Anto Moisés só tá kana drenta bimpa ding. En alleen Mozes komt hier naar binnen. Anto bosan toerta que da para na porta tawak. En jullie blijven allemaal bij de deuren staan kijken. Anto bompa ni wak pa ding paso ta gewoon tawak que kana drenta. En je kijkt niet naar binnen, want je ziet hem gewoon naar binnen lopen. Pero abonot por drenta pa ding. Maar jij kan niet naar binnen. Con lo tabata de tempo ei. Hoe zou dat zijn in die tijd? Lo no tabata ting e momento di gozo aqui para ons tour experiencia persoonlijk. Dan zou deze moment van vreugde niet zijn, zodat we allemaal persoonlijk kunnen ervaren. Ta Moisés so tabata experiencia e gloria de Deus. Alleen Mozes ervaren de glorie van God. Wanneer amigo ta papia com sua amiga tabata papia com Deus. Zoals vrienden met elkaar praten, sprak hij met God. Então nos tour ta para pa fo na nos porticas ta wak Moisés bij. En we staan allemaal Ibim buiten voor onze huisdeur te kijken hoe hij naar binnen gaat en weer naar buiten komt. Abo nos ta contento com Moisés ta bij si. Nu zijn we wel blij dat Mozes naar binnen gaat. Paso ora Moisés bij ta bij a suração pa mi picana. Want wanneer hij naar binnen gaat, gaat hij binnen voor mijn zonde. Abo que o bosi Moisés lubi da suração pa mi. En what about als Mozes mijn naam vergeet of vergeet God vergeving te vragen voor mijn zonde of hoe zou dat zijn? Want Mozes is ook maar een mens. Que men não estava completamente dependente de homem só. Dus wij waren helemaal afhankelijk van één man. Então nós turta para na porta. We staan allemaal bij de deur. Mas nós tinha ni dentro com ne. Want we willen graag met hem naar binnen. Pero nós por. Maar het kan niet. Es más, a tent estava tabuta leu foi nós. De tent was zelfs heel ver van ons tent gezet. não estava cerca de nós. Het was niet dicht bij ons. Ela disse ela põe a tent para fora de acampamento. Para fora leu foi gente. Dat hij de tent buiten de kamp waar de mensen waren had geplaatst, ver van de mensen. Dus Deus estava tendo encontro com Moisés. Leu foi bosnantur, leu foi nos tour. Dus God had een ontmoeting met Mozes ver van ons allemaal. Ora nós te paramos nos porticas, nós te mira nubia grande tabaha. Wanneer we bij onze huisdeuren staan, dan zien wij een wolk dalen. Então nós sabe nubia ei. En wij weten van deze wolk. Nós conhecemos nubia bombom. Wij kennen die wolk maar al te goed. Passou dentro deserto, nós estava te mira pilar de candela, então pilar de nubia. Want in de woestijn zagen wij de wolk. En de pilar, de vuurpilaar. Nós sabe. Dus we weten ervan. Nós sabemos que pilar é nubia significa. We weten wat het betekent. Como israelita met papiando aqui. Als Israëlieten, zo spreek ik Que het men uit. estava te sabom que pilar é de presença de Deus. Dus zij wisten heel goed dat dat de tegenwoordigheid van God was. En nubia estava te representar Deus sua presença. Het vertegenwoordigen de tegenwoordigheid van God. Deus sua guiança. Gods leiding. Deus sua proteção. Gods bescherming. Deus sua manifestação. God zijn manifestatie Ribatera. op aarde. Estava te manifestar em pilar de nubia ei. Hij manifesteerde zichzelf in die Ando wolk. toerende paroake. En iedereen kon dat zien. Pero estava te papi kubasi. Maar hij sprak niet direct tot jou. E Moisés, lá no versículo 8 ou 9, e Moisés Vers 18 en 19. estava também com seu servidor Joshua.
Mozes ging met zijn dienaar Joshua. Bosa quanto endolo tabata jaloers di ba Joshua? Weet je hoeveel mensen wel niet jaloers zouden zijn op Joshua? Si pakike la escoge net Joshua. Waarom koos hij net Joshua uit? Pakike no escoge Angelo. Waarom Angelo? Pakike no escoge Aldair. Waarom Aldair? Pakike no escoge Rodien. Waarom Rodien? Tanto endeke por escoge, pakike la escoge Joshua. Zoveel mensen die hij kon uitkiezen, maar hij koos Joshua. Bota imaginabo ko ene tabata jaloers di ba Joshua? Kan je je voorstellen dat mensen jaloers waren op Joshua? Assim na mi imaginami or mi lees de Bijbel. Dat Tur is kos wat ko ik ta me- pasawa kita meta passe tempe. Dat is wat ik me kan voorstellen wanneer ik de Bijbel lees. Alles wat toen gebeurde, gebeurt nu ook. Awa kita meti ente jaloers paso ende ta kan obi seka bani pastor na bi jaloers na paperi beende. Nu zijn de mensen ook jaloers, want er wandelt iemand dicht bij de pastoor. Anto pero bo saki ko. Ora bo lesa ki Joshua tabata asi. Als je leest wat Joshua deed, Ora Moises tabata sali voor die tent. toen Mozes de tent uitkwam, Ki Bijbel ta bisa na versículo Jesus. Wat zegt Joshua de tabata Bijbel? queda. het zegt dat Joshua bleef. En nota kera bai. Hij wou niet gaan. Bisende bani bo kom dichterbij. Zegt in degene naast je, kom dichterbij. Dit zit een mensage awe. Dat is de boodschap van vandaag. Quanto mo tingani queda cerca Dios. Hoe graag wil je bij God blijven? Quanto mo ta desea pata de presença de Dios. Hoe graag verlang je ernaar om in de tegenwoordigheid van God te zijn? Sim, mi saco bo gusta já domingo. Ja, ik weet dat je houdt ervan om wanneer het zondag Mi is. saco bo gusta or nos bem junto. Ik weet dat je ervan houdt wanneer we samenkomen. E Dios também gusta or bos nan tur bem junto já domingo. En God houdt er ook van wanneer wij op zondag samenkomen. Pero Dios gusta também or já luna e potopaba trobe. Maar God houdt er ook van wanneer hij je op maandag ook weer kunt ontmoeten. Dios que volve lá que pilar de nubia ba, dembo camber, junto cubo, pagiabo, protejabo. God wil de wolk ook laten dalen in jouw kamer om jou te begeleiden, om jou te helpen. E que para botar também mesmo experiência como Moisés tinha. Hij wil dat je dezelfde ervaring hebt als Mozes had. E Moisés estava namorado de Deus. En Mozes was verliefd op God. Hij houdt van God. Nós nenhum aí dentro de nubia. Geen één van ons zijn de wolk ingegaan. Pero me imaginar que ora nubia bing eta omringbo. Maar ik kan me voorstellen dat wanneer de wolk komt, dan omringt het je. Eta muhabo. Het maakt je nat. Eta rondonabo sina kubota sintiele ribobo. Het omringt je zo dat je het op je voelt. Você aqui que sei que men ora nubia ta rondonabo. Weet je wat het betekent wanneer het jou... Aqui nange je kore den mist. Iedereen heeft wel eens in de mist gereden. Laga nos kwe como tipo de nubia. Laten we het pakken alsof dat een type wolk is. Ora bota kore den mist, bonota wak bodilanti. Wanneer je door de mist heen rijdt, dan kan je niet voor je zien. Biama kore den mist, minota wak ni meter nos no para wak dilanti di nos. Ik reed een keer door de mist en niet eens een meter vooruit kon ik zien. Bota kore poco poco. Je rijdt rustig. Paso bono pa wak. Want je kan niet zien. Ora en nubia die gloria de Dios bin ribabo. Wanneer de wolk van de glorie van God op jou Eta daalt, omringt het je, kubo no pa mira bo problema nang mas. waardoor je je problemen niet meer kunt zien. Bono ta mira bo dolo cabeça nang Je mas. ziet je hoofdpijn niet meer. Bono ta mira e yuko no que tende e mas. Je ziet die kind die niet wilt luisteren Bota niet meer. cobrir que gloria de Dios. Je bent beschermd door de glorie van God. Omringd door de glorie van God. Ando de repente coso basa. En ineens weet je maar één ding. Abo so me que Senhor. U alleen wil ik. Ando si meeting abo meeting turcos. En wanneer ik u heb, heb ik alles wat ik nodig heb. Si meeting abo meeting solution para mi problema na di mi vida personal. Want wanneer ik u heb, dan heb ik een oplossing voor de problemen die ik heb in het leven. Si meeting abo meeting e palavra nan correcto, meeting e pensamento correcto, meeting e direction correcto. Wanneer ik u heb, heb ik de juiste woorden en de juiste richting. Para mi pohasi mi vida. Om mijn leven te leiden. E para agradar abo so Senhor. En om u alleen te behagen, Heer. Pensei, botinho bisa Dios. Daarom moet je de Heer zeggen. Mi mistei bo gloria. Ik verlang naar uw glorie. E bo poder. En uw kracht. Menos de mim e mais de bo en meer van meeting mistei. Waarnaar ik verlang. Mostrar-me bo gloria. Laat mij uw glorie zien. E bo poder. En uw kracht.
menos de mí y más de vos, mi tins. Ma purba hopi. Ma purba hopi riba mi mes, per dolor permanecer, ma realizar cuaboso, por nami é verdadeiro amor. Ma purba hopi riba mi mes, per dolor permanecer, ma realizar aboso, por nami é verdadeiro amor. Mi mestebo gloria, mi mestebo gloria, o poder, menos de mí, Menos de mí, más de vos, mi timestre. mostrar mi gloria, Mostra mi gloria, y poder, poder. menos de mí, Menos de mí, más de vos, mi timestre. dice un día más, mostrar mi gloria, Mostra mi gloria, mi mister de gloria, mostra mi gloria. menos de mí, Menos de mí, más de vos, mi timestre. dice un día más, mostrar mi Mostra mi gloria, y vos poder, y poder. menos de mí. Menos de mí, más de vos, mi timestre. Botar bem por hopi, mas me ma por hopi. Ma por Viva mi mes, per dolor permanecer, a realizar tu amor. Nadie es verdadero amor. Viva mi mes, dolor permanecer, per dolor permanecer, ma realizar a realizar tu amor. Nadie es verdadero mi stable gloria, amor. mi stable gloria. Y vos poder, menos de mí, Menos de mí, más de vos, mi timestre. mi quebo gloria, Quiero gloria, mi mister de gloria, mi mister de gloria, menos de mí, menos de mí, más de vos, mi timestre. se me amas, mi quebo gloria, Gloria, mi mister de gloria, quiero gloria, menos de mí, Señor. menos de mí, más de vos, mi timestre. Mostrar mi gloria, Traigo gloria, y vos poder, poder. menos de mí. Menos de mí, más de vos, mi timestre. Moisés tenía mister más de Dios. Mozes had meer van God Él nodig. reconoce que no por sin Dios. Hij erkende dat hij niet zonder God kan. Pablo también reconoce que no por sin Dios. Paulus erkende ook dat hij niet zonder God kon. Chesron también reconoce que no por sin Dios. Chesron erkende ook dat hij niet zonder God Sheraila kan. también reconoce que no por sin Dios. Sheraima had ook erkend dat ze niet zonder God kan. Erwin reconoce que no por sin Dios. Zij had ook gerealiseerd dat ze niet zonder God kan. Nós todos reconocer que nós no por sin We Dios. hebben allemaal erkend dat wij niet zonder God kunnen. Nós recebemos menos Wij moeten minder y Dios worden recibirá más. en God meer. En nubia de su presencia me serán donados De wolk van completamente zijn tegenwoordigheid moet ons volledig omringen, para nos pobisa. zodat wij kunnen Maneira zeggen, Pablo bisa. zoals Paulus zei, No ta ami ta biba. het is niet ik die leef, Ta Cristo ta biba worden het in is Christus die nu in mij Você leeft. tá mirando?
Jullie zien mij. Dota ami tabiba. Het is niet ik die leef. Ta Cristo award tabiba denter dimi. Het is Christus die in mij leeft. Paso mi mes award crucificado com Cristo. Want ik ben zelf gekruisigd met Jezus. Galatians 2 versículo 20. Galaten 2 vers Se você vai 20. escrever, marque. Als je wilt, dan schrijf je het op, markeer je Vamos het. ver em Éxodo 33 versículo 18. We gaan Exodus 33 vers 18. E ora Moisés avisa, me interrogava, mostrar-me boa glória. E ele avisa, a mim mes, lo lagatur mi bondade, passa bodilante. E lo proclamar em nome do Senhor bodilante. E lo me mostrar graça na esum, como quer mostrar graça e mostrar compaixão na esum, como quer mostrar compaixão. Versículo 18 e 19. Toen vroeg Mozes, wilt u mij uw heerlijkheid tonen? De Heere antwoordde, ik zal mijn goedheid aan u voorbij laten trekken en de naam van de Heere luid voor u uitroepen. Ik ben genadig voor wie ik genadig wil zijn en ik ontferm mij over wie ik mij wil ontfermen. Deze versículo 19. Vers 19 zegt, me puntrava que Kiko Moisés apunta Deus. laat me het zo vragen, wat vroeg Mozes aan God? Que ele apunta Deus? Wat vroeg hij aan de Heere? La me mira bo, gran splendor. Ik wil uw heerlijkheid zien. Na papiamento te bisa gran splendor. De outra tradução te bisa gloria. Het zegt heerlijkheid in de ene vertaling, in de andere vertaling. Gloria ta cos e gran splendor. Of gloria te cos que te la capa que te mane. Het is iets waarvan je zegt, Wow. Awesome. Essa é gloria. Você weet je, Juan capítulo 4. Johannes 12. Você lê ainda. We hebben het vanochtend gelezen. Versículo 1 até 6 não se lezen. Vers 1 tot en met 6 hebben we Pero gelezen. ainda por essa 8 para mim, versículo 8. Kan iemand vers 8 voor mij lezen? E ainda na que estava da cana com Deze mensen wandelden. ainda que estava da cana com Jesus. Ze wandelden met Jezus. Jesus sabi sa nang mita vai preparar lugar para vos lang. Jezus zei, ik ga een plek voor jullie E digo na bewaren. não tenha medo, não espanta. Hij zei, wees niet bang, schrik niet. Wat tiene? Heb je het? Roman Zaida, wat tiene? Juan capítulo 4. Juan 4. 14. Nós lemos ainda 1 até 6. Awag nós também lesa. Wacht, versículo 1 keer te bisa. Wat zegt vers Wees 1? niet ongerust. Vertrouw op God. Vertrouw ook op mij. Het papiano com zijn discipelen en hij zegt, wees niet ongerust, vertrouw op God, vertrouw op mij. Jezus die liep met die mensen. Shuriel, het apa kana kunang. Hij wandelde met hen en hij zei, no spanta, no tiene miedo, mita kubo. wees niet ongerust, ik ben met je. Después te bisa nang, na versículo 6, que te bisa. Wat zegt het bij vers 6? Ik ben de weg, de waarheid en het leven, antwoordde Jezus. Ik ben de enige weg tot het Vader. Ah, mite caminho é verdade e é vida. Ik ben de weg, de waarheid en het leven. Que mais porque? Wat wil je nog meer? Se uende Jesus, te bisabo, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Als En- Jezus zegt, ik ben de... Dus eigenlijk heb je alles als je Jezus hebt, of niet? Nou, kijk wat in vers 8, kijk wat er geschreven is in vers 8. Wat vragen ze nu? Maar Filippus zei, Heere, laat ons de Vader zien, maar verlangen we niet. Meer verlangen we niet. Filipe tabise, Filippus zegt, Jesus, Jezus, lagami wak the big boss. laat me de grote baas zien. Nami wak boschef. Laat me uw chef zien. Minke papi ko manager. Ik wil niet met de manager Da spreken. maneira bobai ons restaurant, dan nantra tabo malan, dan bisa bopayama manager pa mi, Het is paso alsof- waiter ki no tatami bo.
Het is alsof je bij een restaurant gaat eten en je zegt, ik wil de manager spreken, want deze serveerster die heeft mij niet goed behandeld. Pero Jesus é bisabu, ami, te caminda, é verdade, é vida. Ninguém não pode chegar secretária se não está para medir. Maar Jezus zei net dat hij de weg, de waarheid en het leven is. En niemand komt tot de Vader als het niet door mij is. Moisés está dentro da tent. Gaat de tent binnen. Está papi com Deus cara a cara. Hij spreekt met God. Deus não papi com outro ainda, com isso. God spreekt met niemand anders, alleen met hem. Deus, me que wabo gloria. En hij zegt tegen God, ik wil uw heerlijkheid zien. Deus está bem bom, daqui bota bem está waterorando. God zegt, wat ben je dan de hele tijd naar aan het kijken? Mescos que homem na que estava tocando com Jesus. Net als de mannen die met Jezus wandelden. Então, eu me que bisabo, timbiabo tocando com Jesus. Botinha Espírito Santo dembo. En dat wil ik zeggen, soms wandel je met Jezus en heb je de Heilige Geest Pero in je. toch botinha pensamento mané, it's not good enough. Maar toch denk je dat het niet voldoende is. Toch me tem quase extra of me, eu como tá segundo suficiente of Deus não atende me of. Je hebt niet het gevoel alsof het voldoende is. Je voelt dat je meer moet doen, dat God je niet hoort. Então Jesus tá bisando bo atame que me tá cubo. Terwijl Jezus zegt, ik ben hier, ik ben met jou. Então bota bise me que wabo tata. En jij zegt, ik wil je vader zien. Pero también este camino de verdad y vida. Maar ik ben de weg, de waarheid en het leven. También este pilar y candela. Ik ben zelf die vuur. Een hele goede middag allemaal. God zegen jullie rijkelijk. We zijn nu aan het einde gekomen van de dienst van vandaag, van onze eredienst van deze zondag. Ik hoop en ik weet zeker dat het een gezegende dienst tot nu toe was voor jullie. Ik hoop natuurlijk dat jullie er volgende week ook bij zijn. Jullie krijgen de groeten van pastor Chestron en pastora Juraima. Je kan ons volgen op social media, op Facebook en op Instagram. Houhulanda. Volg ons en blijf op de hoogte van alle informatie die wij delen omtrent onze diensten, activiteiten, evenementen. Ik hoop dat jullie er volgende week ook bij zijn. Volgende week zondag om 2 uur 's middags hier aan de Pretoriastraat, nummer 56 in Ridderkerk. Gezegende week en tot dan. House of Worship is een toegewijd huis van aanbidding waar Jezus, onze redder en verlosser, centraal staat. Het is een plek waar wij als christenen dagelijks de aanwezigheid en liefde van God opnieuw mogen ervaren. Jij bent van harte welkom om samen met onze broeders en zusters God te loven en te prijzen met heel ons hart. In House of Worship vormen wij een gemeenschap waarin we voor elkaar bidden, voor elkaar zorgen en waar Gods woord met liefde en waarheid wordt verkondigd. Hier zul je de vrede, vreugde en liefde van God ervaren. En vinden mensen genezing en bevrijding door hun geloof. House of Worship is gevestigd op de Pretoriastraat 56, 2987 AK in Ridderkerk. Onze eredienst vindt plaats op zondagen van 2 tot 4 uur 's middags. Je kunt deze diensten ook online volgen via onze YouTube-kanaal House of Worship Hollanda. Bovendien is er iedere zondag een kinderdienst voor kinderen van 3 tot 12 jaar. Op de vrijdagen hebben we onze Bijbelstudie en een jeugddienst voor jongeren van 12 tot en met 16 jaar. Vanaf 8 uur tot en met 9:30 's avonds. Voor verdere informatie kun je contact met ons opnemen via telefoonnummer 06 13 1954 98. Wil je meer over ons weten, dan kun je ons volgen op Instagram en Facebook onder de naam House of Worship Hollanda. Je bent van harte welkom. Er staat een stoel speciaal voor jou klaar.
Ik wil zingen, halleluja, voor eeuwig tot hem. Ik wil zingen, halleluja, voor eeuwig tot hem. Ik zal zingen, halleluja, voor eeuwig tot hem. Ik zal zingen, halleluja.